Hey mensen, welkom bij een nieuwe tutorial. We hebben al eerder een tutorial gemaakt van 6 dagen geleden. Hoe download je Starship Leader versie 4. Part 1 is de laatste part. Hoe je download Starship Leader versie 4. Abonneer, geef me een lumbo moment aan. Maar ja, misschien hoef je mij niet meer te abonneren, want ik overtuigd ben nu. Een paar maanden krijg ik misschien een vriendin, dus dan laat ook maar. Dan ga ik wel films maken, maar een stuk minder. Ga ik vaak met mijn vriendin uitgaan. En zo wat ik krijg, binnen nu een paar maanden krijg ik een vriendin. Van op mijn nieuwe werkplek, want dat zijn meisjes van mijn leeftijd. En jongens, maar meisjes van mijn leeftijd. En dan kan het heel snel gaan, dan heb ik een vriendin. Ik maak wel nog video's, maar dat is een minder, maar ga ik op iemand wel. Maar we moeten vaak afspreken en uitgaan, enzovoort, enzovoort. Ja. En dan kan ik ook bij de prullenbak gaan. Maar dan kan je deze precies map ga ik helemaal opnieuw installeren. De Nederlandse map, maar ik had hem al. Maar ik had er helemaal AI-lessen aangepast, maar dat was helemaal mislukt. Dus dat ga ik ook niet meer doen. Want het werkt gewoon niet bij mij. Ik kan beter gewoon mijn standaardbussen laten staan. Hoe je installeert, ga naar de website. De link staat in de beschrijving, René Deelsdorf. Maar mijn link staat in de beschrijving. Je moet beide versies moet je sowieso downloaden. Oh ja, als je het niet leuk vond, druk dan op abonneerknop met een like-knop. Maar dat hoeft ook niet, maar dan krijg je nog geen cap. Geen zin dat dit soort dingen kijk. Maar ik ga echt toch aan jullie uit, hoe dan ook. Je moet beide versies hebben, versie 3.5 en versie 4. Ja, handeling van jullie over welke DLC's je nodig hebt, want je moet echt alle DLC's hebben, anders werkt het, maar bij mij werkt het maar prima. 100%. Wat je dan moet doen, je moet dus de Akenmap, Benelux 10, Bimbo Noord, Citybus 0305, Havren City, Hammer, Neem Noord Rijnhausen, Vierde 1 en Vierde 2. Die moet je hebben om de map kunnen werken. Dan installatie, bla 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 bla. Dan knaak ik zo in jullie. Bij ieder staat het een eigen schijf. Normaal staat het een C-schijf, maar bij sommigen staat het een eigen schijf. En ik heb dus ook een eigen schijf. Bij één schijf. Dan vervolgens wat je doet, ik heb natuurlijk al lang gedaan ook. Want anders ga ik niet een uur lang wachten, want ik heb er geen tijd voor. Maar ik moet dadelijk op stoppen. Hier, ik op de rechtbuik moet ik hier een mooi dingetje uitpakken. En dan kun je ook alvast doen, nee, mijn andere. Dan is het ook alvast uitgepakt. Want daar wachten, daar heb ik eigenlijk zin in. La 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 la, dan doe je dat altijd even kussen, natuurlijk. Ja, nee, natuurlijk staat hem dan klaar dan de andere. Maar dat is de full versie, dat is de upgrade versie, versie 4. Oh, pardon, dan komt er van de cola. Pardon, ik heb vandaag, ik heb altijd straks cola, maar ik vind echt, deze versie 4 map is echt de beste, de coolste en de beste map ever wat ooit is gemaakt. Mijn papa werkte dan. Maar hier al werd gisteren ook al. Maar ja, toen had ik vandaag de AI-lessen dom heb aangepast, als ik niet had gedaan, dan maar ja, goed. Dat is trouwens op de map trouwens ook een livestream vanmiddag. Of vanmiddag, s'avonds, maar dan een uur geleden, twee uur afgeleden. Maar ik kan beter, ik kan niet meer livestreamen, ik kan beter dan voor altijd views maken, want voor mij alles, dan doet het iets niet en dan, want bijvoorbeeld kijk je daar geen deel, ze maken ook alleen maar video's of niet maps, dus hebben alles prima. Nou, dan als je uitgepakt, dan staat het hier natuurlijk bovenaan. En die hoef je dus niet te doen. Maar dan doe je wel de full installatie. Dan doe je deze helemaal wegvegen. Hop. Ja, ja, dat weet ik inmiddels al. Dat is wat inbevoegen. Nee, misschien bij mij is dat in ieder geval 1. 10. 10 maps komen en je moet er altijd tot een optie of optie 2.
altijd in die folder. Nooit verder, maar altijd in die folder. Dan klik ik op installeren. Klik op ja. En dan is het echt helemaal. Als het helemaal klaar is, dan doet deze het al. En dan klik je op folder. Dan klik, doe je ook precies hetzelfde met de versie 4. Helemaal wegvegen. Klik op deze PC, bewijs dat het ook hetzelfde als net Steam. Steamups kan men ook zelf wel zo altijd dat dan... Oh man, wou dat is ik ook wel dat zeggen. Altijd tot dan optie of optie 2, nooit slash erachter. Mij is dat vooral 1 Steamups kan men optie 2. En klik op oké, klik ook hier weer op installeren. Soms dan... Nee, maar deze is ook al bezig, 3% dan. Dat alles weer klaar is. Nee. Ah, soms is dat zo moeilijk. Dan klik ik daarop en dan... Dan is hij bij mij. Ah, dan komt hij eigenlijk al. Oh, stop. Ja. Dan komt hij eigenlijk al, maar dan zit het ook even. Nou, dus eerst uitpakken en dan kopiëren. En dan gaat hij natuurlijk allemaal in om zien verder te doen. Maar dan komt het toch altijd in de map staan. Kijk, dit is het installeren. Kijk, dit is eigenlijk de uitleg. Hoe jij deze map kan downloaden. Dat is eigenlijk zo simpel als wat. Dat is eigenlijk alles wat je moet doen. Maar je moet wel echt alle DLC's nodig hebben. Want ik had eerst wel een probleem. Als je niet alle DLC's hebt, dan krijg je verbanning. En dat doet hij niet. Als je alle DLC's hebt, dan krijg je verbanning. En wordt alles meegeleverd en opgeleverd. Dat is René die al precies hebben uitgelegd. Maar ik wil jullie nog wat bedanken aan jouw video maken van de map. Ik vind het echt de beste map ever. Wat ooit is de optie is gemaakt. De coolste, het beste. Wat ook super cool is, ja. Ja. Het is gewoon super top. Dat jullie het gedaan hebben. Ik ben trots op jullie. Dat jullie eigenlijk bereiken wat jullie wilden bereiken. Dus ja. Nou, dat was eigenlijk de eigen video. Maar dat is nou weer voor mij. Dan zie ik dat dit even. Eet je het ook even. Maar wel bedankt voor kijken voor deze kortere uitleg video. Maar dit is eigenlijk alles wat jullie doen, als je dit hebt gedaan. Installatie en al die dingen hebben gekocht, wat ik heb uitgelegd en laat zien. En dat werkt wel prima, werkt maar voor 1000%. En zo kun je genieten van een Nederlandse kaart. Eén ding wat ik nog wil vertellen is, er komt nog meer Nederlandse mappen uit in de toekomst. Sowieso wat de map uitkomt, is de map Eindhoven als goed is, wat ik allemaal heb gezien. Als je ooit door uit te komen, die gaat dan ook uitkomen op Eindhoven, Arnhem, Amsterdam. Altijd nog de mappen, toekomstige mappen, wat ooit misschien nog uit gaat komen. Als ze ooit nog verder gaan met de map te maken. Na te maken, hè. Nou, dat wil ik jullie nog meegeven en laten verrassen als het ooit echt gaat verder. Gaat de toekomst gaat gebeuren. Maar dat is toch verder in de toekomst. Voor nu, bedankt voor het kijken van deze uitleg video. Of eigenlijk tutorial video. Hoe je deze map download. En we zien elkaar morgen weer bij een nieuwe video. En dan op een busje later. Of een uurtje later. Of een treintje later. Weet ik veel. En tot dan morgen bij een nieuwe video. Doei, doei. En veld rusten voor dadelijk. S'avonds weet ik veel. En tot de volgende keer. Bye en tot ziens.